Oeral waar het juist afsletten kreeg als dat het begon, maar een ballonnen flashmob. Op het lood van een toeter zwaaiden mensen de veerboord bij beziekers uit. Hey. Joop Mulder, 2012, Oeral zit er weer op. Ja. Wat bedoelt hier het meest van bij? Een poestwien. De wind voert het woord, hè? Dat weer het thema al. Ja, precies. En, tot nu toe is het altijd heel goed gegaan met de thematiek, maar nou in één keer heel ondeugend. Want een aantal vaststellingen kon net trok in. Juster wie het waar zelfs samen in dat alle boetenvaststellingen al als binnen. Toch voor de mensen, ze komen hier om voorstellingen te zien en dan is het toch een teleurstelling. En het is voor ons natuurlijk ook een financiële teleurstelling, want we kunnen de gezelschappen niet opzadelen met het feit dat het dan niet door kan gaan. Dus wij nemen het risico en dat is toch een aderlating en dat is heel jammer. En hoe was Oeral 2012? Toppie moppie. Ja? Ja, goede teksten. Hey, heel leuk. Ik vind Oerol gewoon altijd leuk. Want u komt hier vaker. Nou, dit is de tweede keer dat ik gekomen ben. Maar ik vind het gewoon hartstikke leuk. Super. Ja? Ja, dat was helemaal goed. Ja, het was mijn eerste keer en zeker niet de laatste. Dus Volgend jaar weer, hè? volgend jaar gaan we weer. Zeker weten. Ja, ik kan het iedereen aanraden. Hartstikke leuk. Ondanks het weer. Ondanks het weer. Ah joh, valt best mee die regen. Wat vond je leuk deze week? Ik vond alles leuk deze week, ja, zeker. Ja, gewoon, ik weet niet. Veel muziek heb ik geluisterd. En ik ga nu hierheen en dat vind ik ook helemaal geweldig. Klezmer Band. Ja, de Amsterdam Klezmer Band, geweldig.